belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Openbaar Ministeries van Curaçao, Sint Maarten en de Besseilanden zitten momenteel zonder procureur-generaal. Roger Bos is namelijk eind vorig jaar naar Nederland teruggekeerd en er is nog geen plaatsvervanger. Er is een sollicitatieprocedure gestart en ook zouden er meerdere kandidaten zijn, zowel met een Curaçaose achtergrond als vanuit Nederland, maar wie het wordt is nog niet duidelijk. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren 30 jaar gevangenisstraf geëist tegen de 50-jarige Cheryl Dal. Hij wordt ervan verdacht op 11 september vorig jaar de 42-jarige Rutson Lacroem te hebben doodgeschoten. Dat gebeurde na een uit de hand gelopen ruzie. Dal zat eerder 10 jaar vast wegens moord. Volgens de officier van justitie heeft hij niet geleerd van zijn fouten in het verleden en moet hij nu zo lang mogelijk worden opgesloten. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Está douche. Minister Armin Conquet van Bestuur, Planning en Dienstverlening is bereid bijna $1 miljoen extra uit te geven aan de organisatie van de parlementsverkiezingen van 19 maart. De electorale raad had om dat geld gevraagd omdat volgens voorzitter Raymond Pacheco Reumer de verkiezingen coronaproof moeten zijn en dat kost extra geld. Minister Conquet zegt tegen de Extra dat de veiligheid van de bevolking bovenaan staat en dat hij daarom aan het verzoek van de electorale raad voldoet. Op Curaçao is gisteren opnieuw een patiënt die besmet was met het coronavirus overleden. Hij lag in het CMC. Daarmee zijn sinds maart vorig jaar 17 coronapatiënten op het eiland overleden. Gisteren zijn in totaal 143 mensen hersteld en er kwamen 36 nieuwe gevallen bij. Daarmee zit Curaçao sinds lange tijd weer onder de 1000 actieve besmettingen. Het gaat nu om in totaal 898 personen. 9 mensen liggen in het ziekenhuis, waarvan 3 op de intensive care. Medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling en de politie hebben gisteren een bezoek gebracht aan een garage in de wijk Sericandela. Buurtbewoners hadden veel geklaagd over deze garage, omdat de eigenaar auto's waaraan hij werkt gewoon op straat voor de deur van andere mensen zet. En tijdens controle bleek inderdaad dat de auto's door de hele straat heen stonden en daardoor soms mensen moeite hadden om in hun huis te komen. Ze hebben de eigenaar van de garage de opdracht gegeven om binnen 2 keer 24 uur die auto's weg te halen. Het ziet er leuk uit, maar het heeft een treurige achtergrond. Bewoners van de Mila Platéweg zijn het zo zat dat er zoveel gaten in het wegdek zitten dat ze hebben besloten die te beplanten. De planten in de gaten in het asfalt moeten wijzen op het achterstallige onderhoud op de wegen op Curaçao. Volgens bewoners van de Mila Platéweg moet er echt wat gedaan worden aan dit probleem. Vanwege de grote toename van het aantal coronabesmettingen op Aruba heeft de regering gisteren bekendgemaakt dat vanaf vandaag extra maatregelen gelden. Zo wordt de avondklok, die enkele dagen voor oud en nieuw werd ingevoerd voor een korte periode, verlengd tot eind januari. Dat betekent dat de hele maand alle winkels om 10 uur 's avonds moeten sluiten en niemand na 11 uur 's avonds de straat op mag. Daarnaast is het verboden om zich vanaf 7 uur 's avonds op een parkeerplaats of een strand te begeven. Daarmee wil de overheid voorkomen dat mensen in groepen bijeenkomen. Aruba kende dinsdag 110 nieuwe coronabesmettingen, woensdag waren het er 96. Daarmee is het aantal actieve besmettingen gestegen tot 488 en met deze stijging neemt de druk op het ziekenhuis toe. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.